Herman Snijders, geboren op 25 december 1953 in Willemstad, Curaçao, overleden op 30 september 2021 in Amsterdam. Dirigent, componist, arrangeur, muziekdocent. Herman Christoffel Snijders kwam uit een muzikale Surinaamse familie. Geboren op Curaçao kwam hij als kind met zijn vader naar Suriname, waar hij muziekles kreeg. Op zijn 20ste vertrok Snijders naar Nederland. Hij volgde aan het Koninklijk Conservatorium in Den Haag de dirigentenopleiding voor blaasorkesten en behaalde in 1982 het diploma bandmeester. In 1986 keerde Snijders terug naar zijn land. Hij was hoofd van de muziekafdeling van het ministerie van Onderwijs, Wetenschappen en Cultuur, directeur van het Cultureel Centrum Suriname en directeur van de Nationale Volksmuziekschool. Als onderdirecteur van het Instituut voor de Opleiding van Leraren, het IOL, schreef hij in 2005 Sleutels tot de muziektheorie. Snijders studeerde op latere leeftijd onderwijskunde aan de Anton de Kom Universiteit van Suriname. Zijn masterscriptie uit 2013, getiteld Maat en ritme in een nieuw didactisch concept, was baanbrekend. Snijders speelde trombone, componeerde en arrangeerde voor gitaar, big bands, symfonieorkesten en Suripop, het Suriname Popular Song Festival. Hij heeft ertoe bijgedragen dat de Organisatie voor Gemeenschapswerk NAX in 2020 door de UNESCO is geaccrediteerd als adviseur voor immaterieel cultureel erfgoed. Herman Snijders werd in 2007 benoemd tot officier in de Ereorde van de Gele Ster en in 2013 tot commandeur in de Ereorde van de Palm. Odo. Mi prana bong, mamino fit ai funyang afroktu. Paarden die de haver verdienen, krijgen ze niet.